Het is tongersdagmiddag 1 uur. De sierskeepman doet zijn crème iepen op de merk van Boetenpost. Nou ja, merk, er zit nog maar 1 crème. Het is wat een zielig gezicht. En wil dat die vaggie in de jaren wel oors wie. Ja, als je het ziet, doet het een beetje zeer. En Mark was hier altijd echt een trekpleister. Ja, er is nou niet veel meer van over. Dat is heel spijtig. Nou, er zijn verschillende redenen, maar de belangrijkste reden zijn we achtergekomen is, er is een nieuw centrumplan en daarin is gedacht dat het Mark zou moeten verhuizen. Een ander plekje waarvan de Mark kooplieden zeggen, daar passen we onze kramen, passen daar niet, zijn te groot daarvoor. Het ligt uit de route. Ik denk, gezien de plaats waar het zou moeten komen, dat het reële argumenten zijn. Daar moet je met elkaar over in gesprek gaan. En dat beteer had de West. Maar de merkkeepje vielen haar net jet. En zij vielen haar net meer welkom. Dat had erin resulteren dat onder oren de viscrème, nuutjesverkeper en polier voor het gien binnen. Wielstra leegstoorn is in Boetenpost. Met elkaar moet je het doen. En de gemeente Achtkarspelen heeft altijd de mond vol over een goed ondernemersklimaat. Bij een ondernemersklimaat hoort ook aandacht voor de marktkooplieden. Ja, ik vind het erg kaal. We zijn het nodigt ook niet meer uit om naar de markt te gaan. Toen het in de straat was het gewoon veel meer kramen, veel meer keus. En het is nu echt heel triest. Ja. Anders haal ik direct altijd wel mijn hin en mijn nuten. En meneer mijn Blommen hier altijd leuke dingen die ik dan bij broeken koop van het bedrijf. Ik geloof er namelijk in dat als je dingen aanbiedt in het dorp, dat is niet alleen voor het dorp, maar ook voor de regio, dat de beweging bloot in de activiteiten. En dat nodigt ook wel uit om daar misschien andere activiteiten aan te koppelen. Een aantal Ilien hier de merk nog zo'n 1200 beziekers op een midje. En het siersboer had het toontje ook nog altijd druk. Klandietje is er dus wel. Ja, ik denk dat gezien de animo die er toch altijd voor de markt is geweest, zowel aan de publiekskant als aan de kant van de marktkooplieden, dat we de markt wel een nieuw leven zouden kunnen inblazen. Alleen moeten we niet te lang mee wachten. Hoe langer het dood blijft, hoe meer dat versterven definitief wordt.